van een nieuwe week, een nieuwe weekenvlog. En ja jongens, het wie weer een weekend mij van alles en nog wat. Als allereerste mocht ik een echte heuse pompie uitdelen. Je hem zelf op denken, wat is een pompie? Nou, het wie een, ja, wat maakt het? Het is eigenlijk een soort trofee. Het lijkt op een pompenblad. En waarom mocht ik die nou uitdelen? Nou, wie mochten deze uitdelen onder de chillste klasse van dit jaar? Want zij hadden mij die onder de Chill Checked Challenge. En ze hadden woon. Ze hadden de meeste punten bij qua scrabbelen. En ja, wij mochten ze verrassen. En net alleen nog mijn pompie. Maar we hier nog een heel dijprogramma. Een heus squallereisje voor haar. Mijn discobus, mijn confetti. Ja, ze is het maar. Ingrusfeest. Check maar even. Nou, wie ben je bij de basissquallen van Nijbeets? En je moet mij harden vertellen dat zij de winnaar binnen van de challenge. En ik maak echt nog een pompje delen. Dat is dan echt gewoon maar een soort bewijs en echt een trofee die ze gaan mij omdat ze doen gaan. Ik ben heel benieuwd. Ze weten er net van dat we komen, dus we gaan ze lekker verrassen. De crew is clear. Let's go. En hier. Ik vind wel lekker geweldig. Goedemorgen. Goedemorgen allegaar. Nou jongens, Dat is chill. herken je me misschien ook een beetje? Ja. Want volgens mij had je hem heel fanatiek in best die mij een challenge. Klopt dat? Ja. Nou, en allereerst, voordat we wat zezen willen, wil Reinoud eerst op televisie nog wat van zetten. Oké, groep 8 uit Nijbeets. Ik maak van 0 of 1 officieel bekend maakt dat je de chillste klasse bent van het hier. Hey! Mooi. Want jij denkt misschien nou, je hoort een atletiek daar. Nou, niets is minder waar, want je moet op squalreis. Ja jongens, dus de pompie, hier is voor hem. Ik zou zeggen, jou om een mooi plakje hier in de squallen en je maar heel grutsk op jezelf wijzen, want je had echt super goed dingen. Hebben jullie er een beetje zin aan? Nou, de bus die het kleer, we gaan er maar zo al heen. Ik heb een handtekening! Mama zo even zien, daar staat er de partybus. Ja, we gaan het even stellen, of niet? Zingen, zingen, ja, welkom in de business, kom al in je hand. Je zit met onze zon, maar je hoort daar al in. Wat de burgers zingen, de hart gaat langs de wand. Ik zeg, net die wordt groot. Kijk, leg als je willen, net nog meer aan de grond. Dus ben je weer de oude voor je Nou, daar gaan ze. Ze weten helemaal net wat het idee is van jou. Dus het is al je één grote verrassing. En ja, deze verrassing wil heel goed slagen. Dus ze gaan die kant op. Doei! Nou, ik ga in de auto erachterom. Ja jongens, en wie ben je in Jout bij de klimwand? En hier gaat het gebeuren. Ik zal even zien, iemand dan een collega's wijzen, al wat camera's opbouwen en dat soort dingen. En hier gaat het aan zijn, het eerste onderdeel bar. Nou, en ik geloof dat het idee aan is... Oeh, dat is heel zacht. Oeh, het is veel te gek. Het idee is aan dat ze je suggereren daar wat jachtjaande dingetjes. Nou, jouw jasje daar. En dan moeten ze die ontikje, een soort estafette, dan maak je een oor weer verder. En dan in 2 groepen chillen. Dus, en de ene groep je bij Laura en de andere groep je bij Willem. 3, 2, 1! En Willem zijn groep kan natuurlijk ook even fastlijn worden. 3, 2, 1! Nou, hier willen we nog even de spultjes uitlijn. En dan gaan we ze los. Ik vind het wel spannend. We zijn benieuwd. Als het spel gaande is, kom je ook niet meer van die mat af. Want jij... Nou jongens, en hier worden de teams dus hun punten bijhouden, red en green. En dat gaat al hier automatisch. Dus ik ben heel benieuwd. Hier kunnen we dus echt de tussenstand op zien. En ik hoef in principe niks anders te doen dan haar te volgen en zien te letten wat ze doen. Dus je hebt zuur met er allemaal tussen trots. Wij gaan zo starten. Goed in de gaten houden. In 3, 2, go! Hoor er eens aan, hè? Kom op!
lastig, want je gaat het heel scheef omheen. Dus deze is net makkelijk, maar ze kent het. Kom op, jongen, doe kist het. Ja, oeh. Ik ga staan naar je om te helpen, maar dat wijst vanzelf net. Oh, nou druk nog uit, wat ik nog wacht. Oh shit, dat is je ritme. Best wel heel heftig. Ja. Ja, klasse. Hoppa. Oh jongens, dit is echt spannend. Het gaat haast liek om liek. Oh, ik word weer uit, ik ga weer uit. Even zien, en de tussenstand, hè? Oh jongens, 22, 23. 22, 23. Oh jongens, dit is zo super. Ja! Ja jongens, Team Reert had als allereerste 24 punten. Applaus voor Team Reert. Team Groen, jullie hebben het vet goed gedaan, want het scheelt maar 1 puntje. Het scheelt maar 1 puntje. Het was super competitief. Yes. Dus ik zou zeggen, de andere helft van het team, maak je vast even klaar. Dit is toch echt wel super spannend. En het is echt best wel lastig, want dan ben je omheen geklommen. Maar dan gaat het jachtje niet uit en dan komt heel vaak dan de orenkleur. En ja, dat is toch echt wel, inderdaad, een tactiek is misschien toch wel handig. Ze gaan nou zien hoe het gaat. Ze gaan even in bespreking, even in oorlis. En dan gaan we aan ze terug met de tweede ronde. Super leuk om te doen en echt leuk om dat enthousiasme van die band te zien. Nou jongens, je mocht als eerste van je team, wat is je allereerste reactie? Nou, net best. Net best? Nee, vollen. Ja, maar hoe weer het? Leuk. Ja. Ja, weer Ja, en wat vond je nou bij Leaks heel lastig? De heugen. Toch wel, hè? Ja, dan moest zelfs klimmen. En ik ging wel pikken, dan wien je hem er haast en dan sprong je uit. Ja, daar weet ik wel wat van. Dus er moet toch iets van de tactiek gebeuren? Ja. Oké, ik zou zeggen, moedig je hem het tweede team aan en we gaan gewoon voor de tweede ronde dat je hem winnen, toch? Ja. Let's go! Oké. Yo, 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 Team Wiel wint het vol. Hey! 5, 4, 3, 2, 1, let's go! Hoppa! Erop! Oh, deze jongens, die zie je de heren. Dit is toch wel een spannend hoekje. Ja! Even de tussenstand machine. Oeh, 4-8. 4-8 van Green. Oeh. Ja, yes, there. Hier ondertussen werd je goed aanmoedigen terug de teamleiding. Heel belangrijk. Ja, dat wordt een hoppatee. Jongens, nog 2 punten, dat is al gelijk. 23 jaar. Oeh, Team Reert met nog 1 punt. En dat team. Oh jongens, Team Reert. Team Reert had gewoon weer woen. Ja, maar woen. Die laatste punt, dat weer hem. Ja. Jongens, super. We gaan nog een laatste ronde dan en de Willem en Laura gaan meedoen. Dus en alle band mij nooit meedoen. Dus je 5, maar 10 band plus Harm Leider. 3, 2, 1, go! Kom op, kom op! Oh, het is best druk. Laura, wacht gewoon tot hij begint. Ja, dit is toch wel een professional, jongens, hè? En Laura wacht het nog steeds. Hoppa! We gaan naar de puntentelling, toch? Even zien hoe het lukt. Het stiert nou 12, 50. Trek je 50. Oh, dit gaat snel, jongens. Ik ben natuurlijk ook maar meer, dus het gaat ik sneller. Kom op, bekijkt het. Hoppa! Oeh, nevens meer had er hier won. Waar het won? Willem had het won, jongens. Ja, boys. Nou, toch nog. Dus 12 hier. Lokweesje Willem! Hey, dankjewel. Hoppa! Toch nog mooi, jongens? Ja. Hoppa! We gaan naar de View-tour. Oeh. Met er mij, flessen mij nemen. Ja, 10 op 7. Kom op, Willem! Woe! Oh, wow! Wow! Super
is Laura aan de beurt, maar dan mag je gelukkig een beetje dichterbij, want dit is wel een flinke afstand, jongens, hè? Hop, Laura, du kist het! Dat is toch bijna goede? Ik trail er zelf al van, wat spannend. Laura, oh wat goed. Hoppa. Jongens, even een applaus voor Laura. En voor Willem. Top team, jongens. Goed drinken. Goed dier al, ja. Applaus voor hemzelf, ja. Wat een top, man. Ja, jongens, ze mij nog even wat fruit, even wat drinken, want het is super heat. En dan stiet er aan nog één hele leuke verrassing voor hen op een planning. Ik ren een beetje behouden bij, want ze weten hetzelfde net. Maar ze gaan aan ze nog naar de omleiding in Veenwouden. En daar gaan ze pizza bakken. En er zijn nog al je andere leuke dingen die ze er gaan. Ik zelf ga er net mee heen. Ik wie echt van dit stukje hier. Maar wat super leuk om dit te zien. En wat stoer van Willem en Laura dat ze dat toch maar even dingen hebben. Ja, top tijd. En daar gaan ze weer. Ben je hem al nieuwsgierig naar de volgende locatie? Ja! Dat is mooi. Ik vertel hem lekker nog net. Stop die camera weg! Hey, heel veel wil en ooit zeggen. Doei! Nou, ik ben toch nog even bij de omleiding, want het is heel waar. Dus ze zijn maar eigenlijk nog even zwemmen. Maar ja, net iedereen hier zwemspul maar, dus ik ben nog even thuis om wat handdoeken, wat zwemspul. Ja, ik denk dat shirtje, je krijgt in op het hoekje. Het is bij u allemaal hoeken 4 minuten erin. Dus, en ze komen eraan. Ik ga hier de bus komt eraan. Sven is al druk met de drone weer. En ja, die hebben ze ontvangen. Jee, de vissen. Oh, hey! Nou ja, hier gaat de jeugd aan. Ik laat je stiekem eens zien. Pizza bakken zelfs. En ze mij heel lekker omwatchen en mij wettergriemen. Dus even smien maar dat wel goed komen. Mijn tijd zit hier aan zijn op. Ga ik je toch nog even op het hoekje zien, vind ik wel heel leuk. En ik denk dat het een heel leuke middag nog wordt voor hier. En ja, toch wel een heel leuke prijs. Ontje, hè? Doei doei! En ja jongens, dit wie hem dan alweer. De vlog van deze week. En na je week ben ik er weer. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen en via het net de chill app te downloaden van je tablet of telefoon. Want na je vlog. Hey hoi.